Hey, hallo allemaal, Ron hier van goocheloen.nl en ik heb weer een hele leuke kaarttruc voor je met de uitleg. Maar voordat ik verder ga, we hebben besloten om het iets anders te gaan doen. We hebben veel mensen gehad die zeiden van ja, ik wil graag met mijn vader en mijn moeder een filmpje kijken. Maar daarna leg je de goocheltruc uit en ik wil niet dat zij weten hoe de truc werkt. Dus we hebben het nu anders gedaan. In dit videootje ga ik je de truc laten zien, hoe die moet, hoe die eruit ziet. En in een volgende videootje en in de beschrijving onder dit videootje kan je de uitleg zien. Of eigenlijk de link naar het uitlegje. Want dat heb ik in een andere video gezet. Snap je het nog? Waarschijnlijk wel. Misschien niet, maar het komt helemaal goed. Hey, dit is een leuke kaarttruc. Ik heb een spel kaarten meegenomen. En ik heb geen toeschouwer zoals je weet. Maar een toeschouwer mag een willekeurige kaart kiezen. Stel dat hij bijvoorbeeld deze kaart neemt. Ik zal hem even goed in beeld laten zien. Dit is de kaart die hij kiest. En de kaart die gaat terug ergens op het spel. Daar gaat hij. De kaart gaat terug op het spel. De rest van het spel gaat er bovenop. En nou gebeurt er iets wonderbaarlijks. Want jouw kaart, de gekozen kaart, zit ergens in het midden van het spel. En het enige wat ik hoef te doen is dit. En als het goed is, draait jouw kaart zich automatisch om. Ik zal iets dichterbij komen dat je het goed kan zien. Eén kaart ligt namelijk omgedraaid in het spel. En gelooft of niet, dit is jouw. Is dit niet jouw kaart? Oh, dat is vervelend. Maar goed, het is een 7. Misschien is het een indicatiekaart. Dat zou heel goed kunnen. Het is een 7. Dat zou betekenen dat 1, 2, 3, 4, 5, 6. De zevende kaart jouw kaart is. Van welke kaart had je gekozen? Inderdaad. De harte boer. Nou, dat was dus de goocheltruc. Wil jij weten hoe deze goocheltruc werkt? Kijk dan eventjes op de tekst hieronder. Als je met je mobiel zit te kijken, moet je even je toestel draaien. En dan zie je hieronder de link van de video met de uitleg. En dan kan jij de uitleg zien. Ik zie jou in het volgende filmpje. En papa en mam, bedankt voor het kijken.